Goeiedag kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Vandaag zijn we in de stad en u ziet hem al in beeld staan. Niemand minder dan Dodo. Isabi toch? En met Dodo gaan we praten over een aantal actuele zaken. Zoals men nu aan het vergaderen is op dit moment over de herstructurering van de rechterlijke macht. En ja, iedereen heeft een mening en zo ook Dodo. Dodo, wat vind jij daarvan? Mijn mening is kort en kwaadaardig. Die PG moet opgeruimd worden. Maar waarom denk je dat het nog niet lukt? Ze zijn bang. Wie is bang? De hele regering. Ze waren al bang voor Chan. Ze waren al bang voor Chan. Ik denk dat ze niet president zijn, toch zijn ze bang voor Chan. Hoe zo dat? Ik zie het toch. Oké, dus... Maar je wil dat ik dingen moet praten. Jenny en Missikaba waren in 2020 gekozen. Hoor. Ze waren bang voor Chan, ze zijn niet in het assemblee gekomen. Om Chan? Ja, ik weet het, ze zijn bang. Oké, maar waarom zijn ze bang? Omdat ze bang zijn. Dus gewoon... Ze waren al gekozen in die Chan winnaar verkiezing toch? Was Jenny en Missikaba gekozen. De vrede. Na die desi, mga traman pot NDP toch een spoor dat den John Pokombaka. En die luksa dit wangam ito. Je moet goed kijken wat ze met mij hebben gedaan. Oké, voordat we verder gaan met die PG-toren, tegen me, staat dit wangen? Iedereen ziet het. Ik hoef het niet te zeggen. Oké. Oké. Ze zijn gewoon bang. Ja, maar voor die mensen zijn, ze hebben toch nog de echt op de... Ze weten het, ze weten waarover ik zeg. De potong pot feta feti. Look at the geno. Look at the geno forte man. Misan fet pura regeren. Look if they gen me. Alla die doen we zo. Met taxan wani de mag raak. Jij niet terug bebel. Me kan je werk geven in het ziekenhuis. 8 maanden zit ik al thuis. Dan wanneer ik praat, dan wordt blakke man boos. Ja, is wel... Als mijn beloof me ook in het ziekenhuis, ik weet waarover ik praat. Als je vastkomt, ik me aan dat man aan het zoeken. Dat Dodo, ik zie hoe politie je dingen die. Wanneer de president kan gewoon kijk je werken in het ziekenhuis, je gaat laken stikken, je gaat dit doen. Je gaat niet meer tekenen. Zomaar babbelen ze. Zij hebzuchtige mensen, Piqué heeft gelijk. De mag kost met Piqué heeft gelijk. Jullie zijn gierige mensen. Gierig. Zo. Gierige mensen zijn jullie. Ik kom in de vrede met tak some money. Maar ze hadden beloofd me met takkie. Ze zijn gierig. Ja, maar president, dat kan ook beloofd net. Ze heeft me beloofd toen ik ons hebben bel met takkie gemrokassie kan. Ze ligt. Ze vergeet snel. Ja, ja. Maar Lukuno... Ze is een vergeetzak. Mensen zijn bang om hen op hun plaats te zetten. Ik niet. Je bent een vergeetzak. Ten dan brokken OC bij Belmi. Je zou me werk in het ziekenhuis geven. Chill. Ja, kijk voor Jenny. Jenny heeft me werk in het ziekenhuis beloofd. En met takkie dat blakkaman kon kost Blakkaman kon kost me. Maar... Ik spreek puur de waarheid. Oké. Ik ga nooit meer tekenen, ik ga nooit meer dit. Kom je. Deze mensen ga je gewoon weg verarmen. Maar oké. Dus jij bent een beetje ontevreden over de gang van zaken? Je moet me geen dingen beloven dat ik heb niets beloofd. Ik heb niets. Je hebt ons beloofd. We zijn niet gek om achter je te lopen. We zijn niet gek om gewoon gewoon zo dat hij met takkie dat ze mij raakt. Ik ben ook mens. Ik ben mens, like you. Ja. Unu fet japate, you long jafeti. De long jafeti, Missikaba long jafeti. Tante Jenny long jafeti. Na di bauta de kombaka. Smano de klap de more, je shufa de fura kondreto. Ni takso. Ja, maar... De mag ko soep me oso panyaminatre, bauta na de klap de more. Luko alamala bigi mo po, alamala ego erecting. Oké, maar Dodo, wat betekent dat? Ni taki de moest ontslag afkeken met 1. De moest arken naar volk. Maar zeiden de ontslagen? Je moest ontslagen omdat Chan Payeng tak am kot wakti gide tramante de kona makti. Maar zeiden hier rekent dat, behalve dat de vrede, zeiden hier rekent dat
walo taktaki de walo vergadering de abrator disi. Omdat ze bang zijn. Omdat Blakaman nomantek pamataki unomantek pamataki. Unoman do so man. Lek chan beteke egi pamataki. Helemaal. Zijn eigen besluit. Besluit. De nomantek besluit. Ze zijn bang voor VAP. Ze gaan straks met VAP werken. Denk je? Ja man, ik zie het al. Heb je inside information? Ik zie het al, ze zijn bang. Maar van En mina president, lange tempi gigwe. Mino stem toe tak a vorige president. Paya piki hoge salaris voor kotwak tegen mijn regering. Dat allemaal doen aan de man. Niet de de man. En pino luk de bora patigi de man 2030. Zo. Ik had zo gewaarschuwd. Maar ze willen Biggie Man spelen geweldig. Maar je bent nog wel steeds betrokken bij street media, toch? Ik ben niet bij street media, ik praat voor het land. Oké, goed zo. Laat het Ik duidelijk praat voor mijn kinderen. Oké. Ik praat niet voor politicus die mijn hele leven kapot gaat maken. Dat je kost dan verdien 130.000, dan is dan feta feti. Dat is dan beloof misani dat je met taki. Dat je zet koop niks mij kost me. Dus zo gaat Omdat het. is op ik beloof misani in een waard voor beloof masan in een waard voor draaien kondre. Dat is mij taxen dat worden we boos. Omdat in een vrij, in een maar regeert vrij. Je bent in je handen en je voeten gebonden. Mi was mi de president dan mi gebonden naar mijn handen naar mijn voeten. Ik wil het zien. Want Mi jij- was zien. je hebt een idee dat als maar de gebonden. Mi is het dat je bent gebonden. Je bent bang. Je was al bang voor Chan. Je was gekozen. Je bent bang om in het assemblee om Bouta te komen verdedigen. Maar heeft ze dat tegen jou gezegd? Of na salsa je schreef denk je Sam. na? Tak, als maar bang die van... Zij is het puur waarheid. Jenny en Missy Kaba waren gekozen die Chan Wina verkiezen. De vrede kon naar assemblee. Nee, maar misschien... Wie zat naar Ze hadden vrede? ze zichzelf Ze waren gewoon bang. teruggetrokken. Ze waren bang. Waarom zijn ze teruggekomen? Als ik me voor iets terugtrek, kom ik niet meer erin. Maar ze zei is jouw oplossing nog. De oplossing, de vrede ontslag apeke, if na mi me kora ma tide. Asma tide. A first president Sambro Kakonde, no kan kon payu, fi kotwak tegen me. Maar dat is van je, Luca. Oké, we hebben over de PG gesproken, toch? Duidelijk, je vindt dat ze weg moet. Ja, En ja, binnen Sapmode Vara, hoe het eraan toe plus gaat. je moet weg, plus met tek ala money sa ama payu baka. Ama payamang. En de man, mi wansap oten as my kisa bedrag, vanaf wanneer heeft ze dat bedrag bokken? Vanaf otabije kisa bedrag. Vanaf Santoki Pota. Ja toch, dat mek amek bouta longwa busi. Dat mek asroto bordo. Dat mek apur om bout chan payeng. Chan gewa hoge salaris voor a tackle de NDP er nanga de mansang. Chan is sile kay blokker. Dat heeft hij gedaan. Maar dat is je case nou in een pen case bij Sani de verdachte Noor Mohammed. Dem srota mata rotlek wa por udumi be barde nanga normo asiriganes. Siriganes. En amoro wreet wa ala de mansang fura ko de noang de manasar na papira. Maar Chan, Noang de drie minister nasa na papira. ex-president Chan is ook betrokken in die zaak. Dek you grabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tambum fui ala Stemana sila naman de mo fufur akondre. Maar van je bedoelde mannen. De ma bordo buko. Ala drie minister die staat van beschuldigd zijn. Geen van zijn hebben Suriname. Dus je want tegen me een president, de Holland president. Ja, heer PAP naar Holland. De man is man. De ma bordo buko. Maar dat van een president. Omdat de strana van amateur president, omdat strana na verstaan. Oké. Is dat mina pasan de metakin? Vanaf die day, do ratap me ernstig. Maar pure gide bakke gaat terugslaan. Terugslaan. Die nak me met nak baka.
Ze zijn gierige politicus die het land niet eens een meter vooruit kunnen brengen. Toch zitten ze daar als klootzakken. Ja, kono kosi. Meneer Kos, ik spreek de waarheid, toch zit je daar. Ja, kono kosi, ko tak gewoon. Je bolos masani. Het is maar een pigi foto is donkba. Ik kom voor foto aan mijn moeder. Ik denk aan mijn kakar alamalaning. Alamalaning met kari. Ik denk op voor foto aan mij. Kom voor foto aan dodono. Mijn no belangrijk morgen. Mijn karde manengi. Ja, karde Mijn karu ala ook op voor foto aan mij. Want isap fusayde, omdat furus manos afsayde. Ook op voor foto aan mijn moeder. Na mi de nasrek presi. Mi repot mij batak mi de nasrek. Mi de nasrek presi ya. Ook op voor foto aan mijn moeder na. Kom voor foto. Kom daar spesmina. No, mi log. Kom daar sana dodono. Sorry hoor. Maar kijk, Kom met me dansen, kom maar jullie. weet je wat belangrijk is? Want Aan minister voor LPP, weet je, kom met me dansen nou. in het tak, in het mitaki, kijk. Mi is soort man van de man takru. Yes, maar lukuno. Toch? Is zo van des matakru, maar sayo is je wat oplossing. Oplossing voor sang. Tak, ano, asane, akondre, draai boom. Akon er net rijden. Zo gaat Suriname blijven. Hoe hebben we me? Zo gaat Suriname blijven. Want luku, kijk, akondre komt tot rust, maar de regering de, manoya, asemsan, apen MK's, dan DC, dan dati, dan zus, dan zo. Luku, a vorige verkiezing, toch, ik ben de voeren in beeld, toch? Ik ben om en aan futaki. Sano boom, No ma furu sanif takasarme sarden. maar dat is lekker. Asarme sarden. Nee, maar Mi het is- sabde no ma chara kondre vooruit. Ina ma chara kondre vooruit na manier disi adi. Je cha prati. Na unu fet ja parte, i cha prati komindro no. Unu feti, de be frede. Misi kaba be frede. Yeni be frede. Mi sa pede bede. Na do krap ala sal kontas kopu bakay si ala mala bige jom po fensre konna oso. Tawe bige voor senk plate konna oso. Weer de waarheid met taki. Ulop misbruiksma. Isha kodre ko vooruit. rust, kom in akondre. Rust kon na kondre ma pina de na trase. Maar rust in na kondre na nga bigi pina na trase. Want de actualiteit bakken desma, kiesverhoging, de kieswantulaag. Des ma kis verhoge sayo ma do na nga verhoge. Yo kis 130 dus je gides ma 1000 follow. Plus saye furo. Je kis 130 plus saye furo. Dat je gaat volop 1000 follow. Dat je met om een herrie. Om een sensatie like nou een miljoen gides ma. Dat is maar shoulder meter op jongen. Shoulder We meter op zouden niet jongen. schelden toch? Ay, nagdas mas shoulder meter up yung das mas takro yung mino ang bribi yung tag nagiso ang patay mi feti. Da makos mi ara mi na pero mi na bigye de ko pune sami. Makos mi. Oké, Mi taksa de tam mi atu des majas takro maniri. ja. Dan gaan we daarmee afsluiten, Dodo. En die mag kontek mi ala wiki mek mi sakatori gideng. Mi sab de no chara akondre wan meter go vooruit. Nee, we komen je zeker bezoeken. Ik spreek de waarheid. Het is is Suriname vooruit gekomen. Ze zitten 8 maanden. Ze is er vooruit gekomen. Wij van Culturo TV, we komen zeker een wekelijkse update van jou. Je moet komen, like doekie ook op een donder geven. Die doekie. In kom, wan vroeger mo gide tap den donder. Doekie, meneer vijf bar van mek herri keri. Van doe die sangani keri. Van MBD DC heb geweldig. Vanzelf heb ik geweldig, omdat die bij serif change bouwta daarom. Je beest je. Zo tang in een kondreja. Met takso, met dodo. Wel mensen, u heeft het gehoord. We gaan, No compre no one stare pana you we appliceri. gaan wekelijks een No compre no one stare. I blokkeren ontwikkelen van kondre. En smelt vrede tegunu. we gaan wekelijks een Dag kritische allemaal. update. En me groet wansman om een man sap suma me groet. Wansman om me gi oda man sabi. Ja, maar het karaning no. Mine karamane een man sap tak na en me taki. Oké, nee, maar ik boeman deed dat je moest tak toe toch dat je moest. Mine groet no wansman om me groet een man sabi. Abong, is goed. Dag allemaal.
Dag kijkers en luisteraars, ik volg even wat hij zegt. Blijft u op de hoogte, we blijven door de zeker volgen hier zo. Wijze tekeningen wat hij maakt en verkoopt in de stad. En zo houden we u ook op de hoogte over de kritische meningen. Ik ben Natasha Conrad, fijne dag. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com for the generation